iets heel anders dan. Je weet toch dat een concert soms een beetje kan tegenvallen? Ja, toch? Hoort erbij. Maar sommige artiesten maken het wel heel bont. Tientallen mensen doen aangifte na het optreden van de Britse punkband Bob Vylan in Paradiso. Tientallen aangiftes. Dat heeft zelfs Wolter Kroes nog nooit voor elkaar gekregen. Maar die aangiftes hadden vooral hiermee te maken. Fuck the fascists, fuck the Zionists. Get out there and fight them. Get out there and meet them in the street. Get out there and let them know that you do not fucking stand by them. Wauw, oké. Ik snap dat mensen daarvan schrikken. Maar de Volkskrant was echt ziedend. Die schreven, wat hadden we graag een echte gitarist en bassist naast drummer Bobby gezien. Behalve de nogal dun klinkende drums kwam alle muziek uit hun doosje. Het zal je gezegd worden. Maar oké, toch even terug naar die teksten. Veel mensen waren daar dus heel kwaad over, maar Bobby Vylan wilde ze nog wel even geruststellen. But we are not hateful, we are not anti-Semitic, we are anti-Zionist. Ja, hij zegt, we zijn niet antisemitisch, maar anti-zionistisch. En dat hoor je vaker. Ook toen met die andere Bob. Weet je nog? Ja, daar was toen ook Bob Hef over. De oude Bob zou gaan zingen bij een Joods voetbaltoernooi, maar toen zag hij daar zionistische folders en posters en daar wilde hij niks mee te maken hebben. Ik hou van de Joodse gemeenschap. Ik ben tegen Zionisme en dat is wat daar wordt verkocht. En daardoor kan ik hier nu niet spelen. Sorry. Fijne dag, jongens. Ja, de oude Bob houdt van de Joodse gemeenschap, maar hij is tegen Zionisme, dus hij vertrok. Nou, toen heeft de VVD-leider Dylan Jezekus hem publiekelijk beschuldigd van jodenhaat, oftewel antisemitisme. En daar heeft ze, heel netjes, na 6 weken oprechte excuses voor gemaakt, omdat het moest van haar campagnestrategie. En ook daar draait het om de vraag, wat is Zionisme precies? En is het antisemitisme als je daar tegen bent? Dat zijn termen die je heel vaak hoort, zeker nu in het debat over Gaza en Israël. Maar volgens mij bedoelt niet iedereen er hetzelfde mee. Wat best onhandig is, want het is al zo erg allemaal. En hoe kun je het ooit eens worden als je niet hetzelfde bedoelt met cruciale woorden? Dus, we gaan het uitzoeken. Ik trek mijn jasje uit. Het is tijd voor... Donderdag! Hell yeah. Let's go. Zionisme en antisemitisme. Laten we gewoon eens beginnen bij de Z. Zionisme. Eerst het woord zelf. Zion is een heuvel bij Jeruzalem. Het is ook een ravekelder in de Matrix, maar ik bedoel de heuvel bij Jeruzalem. Voor de Joden staat die berg al heel lang symbool voor het beloofde land. Dus toen er eind 19e eeuw werd nagedacht over een nieuw land voor de Joden, werd dat idee Zionisme genoemd. Europese Joden werden al heel lang gediscrimineerd of zelfs vermoord. En Zionisme was dus het idee dat ze een eigen veilig land moesten krijgen. Nou, veel mensen vonden dat een goed plan, maar er waren toen ook al mensen tegen. Bijvoorbeeld bepaalde ultra-orthodoxe Joden. En dat klinkt gek, maar zij zeiden, volgens het Jodendom krijgen wij pas een land als de Messias is gekomen. En die is er nog niet. Of we moeten iets gemist hebben, dat hij er wel is, maar dat hij zo onhandig is met social media dat niemand dat heeft gemerkt of zo. Gebruik dan ook trending audio Messias. Maar goed, juist de strenge Joden waren dus anti-Zionist. En nog steeds zijn bepaalde orthodoxe Joden tegen de staat Israël, dus die zeggen dit soort dingen. It's against the Torah. That's why we declare that Jews are not Zionists, because the Zionist ideology is not Jewish. Ja, dat is best wel verwarrend, toch? Zou je dat bij elk geloof hebben? Dat de allerstrengste boeddhisten ook zeggen, fuck dat hele in het moment leven. Je moet ook beleggen, zodat je later lekker veel geld hebt en spullen en zo. Bitcoin! Nee, wat je ook had in de begintijd van het Zionisme, dat waren mensen die voor het Zionisme pleiten, juist omdat ze tegen de Joden waren. Want er kwamen toen veel Joodse vluchtelingen naar West-Europa en de gedachte was, geef ze een eigen land, dan komen ze in elk geval niet hier naartoe. Een beetje zoals ik een groot voorstander ben van Helmond. Tuurlijk moet dat bestaan, tuurlijk. Anders komen die mensen allemaal hierheen. Maar goed, Zionisme begon dus puur als het idee dat er een eigen land voor Joden moest komen. Nou, inmiddels is dat land er. Het heet Israël. Je hebt het misschien wel eens op televisie gezien. Maar het Zionisme is er ook nog steeds. Terwijl Israël dus al bestaat. Dat is gek, toch? Ik bedoel, de actiegroep Help NSC naar de kloten, die heeft zichzelf netjes onlangs opgeheven. Missie geslaagd, dus dan is het ook klaar. Maar Zionisme bestaat nog steeds. En wat betekent het dan nog? Nou, dat hangt er dus vanaf aan wie je het vraagt. Bent u een Zionist? Denk ik niet, maar ik heb
eerlijk gezegd de definitie niet helemaal scherp. Ja, we lachen nu een beetje, maar dit is eigenlijk een heel slim en terecht antwoord. Want wat is die definitie eigenlijk precies? Nou, even Van Dalen checken. Zionisme is het streven van een bepaalde Joodse groepering om een eigen staat te stichten en te behouden. Oké, dus Van Dalen zegt, een Joodse staat willen stichten en behouden, dat is Zionisme. En veel mensen gebruiken zo'n soort definitie. Want wat is het Zionisme nou eigenlijk? Het Zionisme is het recht op een eigen Joodse staat. En dat je daarin gelooft. Zionisme is gewoon het recht van het Joodse volk op een eigen staat. Dus daar kan je eigenlijk helemaal niet tegen zijn, wat mij betreft. Nou, wat Hamas betreft wel, hoor. Zeker. En zij formuleren het dus nog een beetje anders dan Van Dalen. Zij zeggen, Zionisme is het recht van de Joden op een eigen staat. Maar in dat geval is tegen Zionisme zijn hetzelfde als zeggen, Israël heeft niet het recht om te bestaan. En dat klinkt weer als Israël mag niet bestaan. En dat is best wel een stevige mening. Maar is dat nou echt wat iedereen bedoelt die zegt dat hij geen Zionist is? Want veel mensen hebben een heel ander, veel specifieker idee bij Zionisme. Zoals deze spreker bij een GroenLinks-PvdA-congres. De tijd gaat nu in. Ga je gang, 30 seconden. Yes, hi, goedemiddag. Zionisme is gebaseerd op de racistische leugen dat de veiligheid van Joden alleen verzekerd kan worden hebben van een zuiver witte etnostaat. Zionisme... Nee, kom op. Wat gebeurt hier nou? Ja, wat gebeurt hier nou? Nee, maar even om mijn verhaal af te maken. Ik wil even toch, sorry hoor, ik wil even mijn verhaal afmaken. Maar... Hallo. Maar voor hem is Zionisme dus niet dat Israël bestaat, maar hoe Israël bestaat. Want een veilig land voor Joden is één ding, maar er wonen daar natuurlijk ook andere mensen. En wat dat veilige land allemaal doet met de Palestijnen, daar kun je best tegen zijn. In Nederland komt die kritiek bijvoorbeeld van de vereniging Een Ander Joods Geluid. We kunnen wel even gaan luisteren. Ja, het is wel heel... Het is inderdaad weer eens wat anders. Maar goed, zij zijn vaak kritisch over Israël en zeggen dit over Zionisme. Het Zionisme wil dat dat recht op zelfbeschikking gerealiseerd wordt in het gebied tussen de rivier en de zee, met uitsluiting van de daar aanwezige personen. Het Zionisme, zoals het vormgegeven wordt, is een exclusiviteitsleer voor Joden. En daar heb ik heel grote moeite mee. Ja, voor hem is Zionisme niet alleen een veilig land voor Joden. Voor hem betekent de Zionisme nu in de praktijk een gebied voor Joden claimen ten koste van de Palestijnen. En als dat je definitie is, dan betekent anti-Zionisme dus niet per se dat je tegen Joden bent. Je bent dan tegen kolonisten, tegen discriminatie van Palestijnen, tegen het beleid van de staat Israël. Maar dat is echt iets anders dan zeggen, Israël mag niet bestaan. Of Joden mogen nergens veilig zijn. Ik vind het ook irritant als ze bij de kaasboer mijn kaas wegen en dan meteen op dat knopje drukken. Dat ik denk, hallo, hij was nog niet uitgeschommeld. Maar dat betekent niet dat ik heel Gouda haat. Snap je? Oké. En dat mensen onderscheid maken tussen Joden en Zionisten blijkt ook uit een onderzoek uit 2015 van de Anne Frank Stichting. Zij interviewden Nederlandse islamitische jongeren. En wat bleek, over Joden waren islamitische jongeren best wel positief. Maar over Zionisten bleken ze heel negatief te zijn. Die jongeren die zeiden dan bijvoorbeeld, Zionisten, dat zijn de mensen die Palestijnen vermoorden. Dat zijn de mensen die Arabieren verdrijven, illegale nederzettingen bouwen en aan etnische zuivering doen. Eén jongere had wel een heel specifiek idee over Zionisten. Zionisten hebben al bereikt wat ze willen bereiken. Ze hebben de wereld al onder de knie. Ieder product, zoals Red Bull, KitKat, is van hun. Oké. Wel leuk trouwens, in zijn hoofd betekent alles bereiken wat je wil, dat je Red Bull en KitKat hebt. Als ik miljonair was, dan kocht ik wel 3 fatbikes. Maar goed, dat is dus de verwarring. De ene groep bedoelt met Zionisme dat je alles goedkeurt wat de staat Israël doet. En misschien zelfs de kolonisten steunt die Palestijnen uit hun huis wegjagen. En dat is meestal de groep die zegt, daar ben ik tegen. Terwijl die andere groep zegt, nee, Zionisme is dat Joden überhaupt ergens veilig mogen wonen. En daar kun je alleen tegen zijn als je Joden haat. Dus volgens die mensen is anti-Zionisme gewoon Jodenhaat. Dus, is Douwe Bob een Jodenhater? Ik denk het niet. Is het ontkennen van het recht op een Joodse staat en het verketteren van het Zionisme Jodenhaat? Ja, dat is het wel. Is dit een manier om Douwe Bob toch weer een beetje een antisemiet te noemen? Ja, dat is het wel. Ja, Jesse Gus heeft zo'n brede definitie van Zionisme dat iedereen die er niet achter staat wel een hekel aan Joden moet hebben. En dat iemand anders misschien wel een andere definitie hanteert, dat lijkt haar niet zo erg te boeien. Maar die andere definitie, dat Zionisme dus ten koste gaat van de Palestijnen, desnoods met geweld, die wordt niet alleen door tegenstanders gebruikt, maar ook juist door hele fanatieke Zionisten. Zoals de Israëlische minister van Financiën, Smotrich. Die wil de westelijke Jordaanoever in 2 stukken hakken, zodat er nooit meer een Palestijnse staat kan komen. En hij noemt dat Zionisme op zijn best.
En dat is het soort sionisme waar Bob en dat andere Joodse geluid zich waarschijnlijk over opwinden. En om het nog ingewikkelder te maken, de term zionisme kan ook als smoesje worden gebruikt door echte jodenhaters. Want weg met joden is racistisch en strafbaar, dus dat kun je niet zomaar roepen. Maar fuck zionisten is een politieke mening, dus dat mag wel. Net zoals mensen altijd protesteren tegen het kapitalisme, terwijl ze eigenlijk gewoon een hekel hebben aan de ethos. En dat is ook waar mensen Bob Villen van verdenken. Dat hij zegt, ik ben anti-zionist, maar dat hij eigenlijk anti-Joods is. En als je zelf Joods bent, dan kunnen woorden als meet them in the streets best wel bedreigend klinken, vertelt deze Joodse vrouw. Ik wil een twee-staten-oplossing. Ik wil niets liever dat die oorlog nu stopt en dat er een veilige Palestijnse naast een Israëlische staat komt. Maar het feit dat ik dat naast elkaar wil, betekent volgens de pure definitie dat ik een zionist ben. Want ik ben voor het bestaansrecht van Israël. Dus als je het technisch bekijkt, maar vooral emotioneel gaat dit dan ook over mij. En kunnen ze dan mij en mijn kinderen ook in de streets komen aanpakken? Ja, dat snap ik, want Bobby Villen roept zoek zionisten. Maar hoe herken je die? Want ik heb hem niet horen roepen van... Yo, ga de straat op en neem bij iedereen een enquête af... over het beleid van de regering Netanyahu zonder aanzien des persoons. En je kunt nooit bewijzen wat een anti-zionist eigenlijk bedoelt... maar ook de Anne Frank Stichting schrijft... dat de termen Jood, Israëli en zionist vaak door elkaar worden gebruikt. Dus stel je voor, er lopen mensen met een spandoek... Amersfoort zegt nee tegen zionisme. Als je dat door die bril bekijkt, dan zie je dus dit. Amersfoort zegt nee tegen Joden. En dan snap ik dat je boos wordt, of bang. Maar als je door een andere bril kijkt, dan lees je bijvoorbeeld dit. Amersfoort zegt nee tegen Palestijnen verdrijven. En dan denk je, ach, wat een lieverd zijn die Amersfoorters toch. Maar ja, als je dan weer een andere bril hebt... dan lees je Apeldoorn beft mee tegen botulisme. En dan is het echt tijd voor een nieuwe bril. Dan gaat het iets mis. Oké. Dat klopt niet, toch? Nou. Oké, dus er is dus niet één definitie van zionisme. Het kan betekenen, Joden mogen een veilige plek... of laten we op Palestijnen gaan schieten en alles ertussenin. En als iemand zegt dat hij voor of juist tegen zionisme is... dan weet je dus eigenlijk nog niks. Zeker niet als diegene Frans Timmermans heet... want die heeft weer een heel eigen definitie. U bent geen zionist? Nee, ik ben zionist. Ik hoef niet in Israël te gaan wonen. Ja, Frans betrekt het lekker op zichzelf. Bent u feminist? Nee, ik hoef toch geen jurk aan? Nee. En als je denkt dat zionisme tot veel verwarring leidt... dan ken je deze jongen nog niet. Antisemitisme. Bij dat woord is er geen verwarring over wat het betekent, namelijk jodenhaat... maar wel over wat er allemaal onder valt. Soms is dat vrij duidelijk, zoals hier. Een synagoge in Middelburg is beklad met hakenkruizen. De Joodse gemeenschap in Zeeland zegt onthutst te zijn... door deze daad van antisemitisme. Ja, een hakenkruis is wel vrij antisemitisch. Trouwens, misschien denk je, heeft Zeeland een Joodse gemeenschap? Ja, tuurlijk, die vindt het toch mooi als de zee wordt gespleten. Tuurlijk. Maar dit soort dingen gebeuren dus. En het neemt zelfs toe. Europese Joden ervaren sinds 7 oktober meer antisemitisme. En in Nederland is het nog erger dan gemiddeld. Joodse studenten voelen zich niet veilig op de universiteit. Hier, de universiteit adviseerde me niet meer te komen. En zelfs kinderen krijgen ermee te maken. Er zijn wel bepaalde plekken waar ik bijvoorbeeld langs fiets... dat ik even mijn capuchon opdoe. Omdat ik weet dat ik anders van honderden verschillende kanten... dingen naar me geschreeuwd krijg. Gewoon omdat ik Joods ben, Free Palestine, kankerjood... dat soort dingen worden naar me geschreeuwd. Ja, en dit neemt dus toe. Mensen zien de verwoesting van Gaza en denken... ik ga eens even een Joods jongetje uitschelden in Amsterdam. Alsof je boos bent op de censuur van Trump... en dan die clown van McDonald's op zijn bek slaat. Tuurlijk, heb ik ook wel zin in. Tuurlijk. Dus dat is één. Antisemitisme neemt toe en dat is heel erg. Maar er is nog iets aan de hand. Namelijk dat dingen antisemitisch worden genoemd... die het misschien helemaal niet zijn. We zagen al Jessicus die Douwe Bob van jodenhaat betichten... omdat hij het woord zionisme anders interpreteert. Maar zelfs bepaalde snacks zijn tegenwoordig al verdacht. Ik sta hier te spreken terwijl een partij hier in de Kamer... de Partij voor de Dieren net een plaatje deelt. Lijkt heel erg onschuldig. We gaan trakteren op watermeloenen. Terwijl je weet dat dat een symbool is voor de steun voor Hamas. Dat is het niveau wat we hier hebben bereikt, voorzitter. En ik hoop dat het kabinet de aanpak van jodenhaat... heel erg serieus zal oppakken. Ja, volgens Jessicus is watermeloen dus antisemitisch. Nou, ik heb dat even opgezocht. Watermeloen is 95% water, dus het bevat echt maximaal 5% antisemitisme. Maar de watermeloen is wel echt een politiek symbool. De Palestijnse vlag is in Israël verboden op straat... en daarom gebruiken veel mensen een watermeloen, want die heeft dezelfde kleuren. Het wappert voor geen meter, maar je moet iets. Maar hij staat niet symbool voor Hamas. Hamas heeft namelijk een eigen vlag en die ziet er zo uit.
Dus, Jessicus, ik zou me pas zorgen gaan maken als de Partij voor de Dieren groene paprika met taugé gaat serveren. Nou goed. Naast echt antisemitisme heb je dus ook dingen die niet zo bedoeld zijn, maar wel zo worden opgevat. Soms per ongeluk, kan gebeuren, maar je kunt het ook expres verkeerd opvatten om er politiek beter van te worden, zoals Jessicus. Of zoals Netanyahu deed toen het internationaal strafhof hem wilde vervolgen wegens oorlogsmisdaden. זהו צעד אנטישמי שיש לו מטרה אחת. להרתיע אותנו ממימוש זכותנו הטבעית להגן על עצמנו מול אויבים הקמים עלינו להשמידנו. Ja, Netanyahu noemt een vrij serieuze zaak tegen hem wegens oorlogsmisdaden dus antisemitisch. En nogmaals, er is echt antisemitisme, maar juist als je dat serieus neemt en je wilt het bestrijden, dan moet je wel zorgvuldig zijn. Tuurlijk, het zijn twijfelgevallen, dat je denkt, oké, het is niet fraai, maar of het nou jodenhaat is, ik weet het niet. Zoals deze Duitse kermisattractie, ja, je weet het niet. Ja, weet je, de een ziet er een vliegend hakenkruis in, de ander ziet gewoon legitieme kritiek op het beleid van Israël. Ja. Maar goed, voor twijfelgevallen is er een officiële definitie van antisemitisme die onder andere wordt gebruikt door de Europese Commissie. Het is een werkdefinitie, dus eigenlijk mag je hem alleen raadplegen tussen 9 en 5. Maar goed, toch even kijken. Antisemitisme is een bepaalde perceptie van Joden die tot uiting kan komen als een gevoel van haat jegens Joden. Oké, een bepaalde perceptie die tot uiting kan komen als een gevoel. Klinkt meer als een disclaimer van een gebedsgenezer dan een juridische definitie, maar er hoort nog veel meer bij, zoals een hele lijst met dingen die er allemaal onder vallen. Sommige dingen snap je meteen, zoals deze. Zeggen dat de Joden de Holocaust hebben verzonnen. Oké, snap ik. En deze, de Joden collectief verantwoordelijk stellen voor de daden van de staat Israël. Snap ik ook. Maar er staan ook minder logische dingen in, zoals met 2 maten meten. Dus dat van Israël een bepaald gedrag wordt geëist dat niet van andere democratische naties wordt verwacht of verlangd. En dat vind ik al een beetje gek. Want ik heb zelf bijvoorbeeld veel hogere verwachtingen van Israël op het gebied van democratie, technologie, bestuur, wegennet, eigenlijk alles, dan bijvoorbeeld van België. Maar dat betekent niet dat ik een hekel aan Joden heb. En dit vind ik ook een ingewikkeld punt uit die definitie. Het huidige beleid van Israël vergelijken met het beleid van de nazi's. Stomme vergelijking inderdaad. Dit soort spandoeken, dat kun je inderdaad antisemitisch vinden. Maar als je elke vergelijking met de nazi's bij voorbaat antisemitisch noemt, dat is wel raar. Dat zijn gewoon nazi-praktijken. En dit is dus de definitie van antisemitisme die wordt gebruikt door 25 Europese lidstaten, waaronder Nederland. Maar omdat kritiek op Israël volgens deze definitie dus soms ook onder antisemitisme valt, is niet iedereen er blij mee. Bijvoorbeeld de mensen van Een Ander Joods Geluid, weet je nog? Hé, is een ander geluid. Oh ja, zo heet het zo. Ja, klopt dus. Ja, oké. Een paar jaar geleden is daarom een nieuwe definitie van antisemitisme gemaakt, namelijk de Jeruzalemverklaring. Kijk, die gaat zo. Antisemitisme is discriminatie, vooroordeel, vijandigheid of geweld tegen Joden als Joden. Kijk, dat klinkt goed. Ik bedoel, dat klinkt als een prima definitie. En dat is niet de hele definitie, maar het idee is in elk geval dat kritiek op Israël niet zomaar wordt aangemerkt als antisemitisme. Dus dat klinkt wel nuttig. Maar de meeste landen houden voorlopig vast aan die oude definitie. Goede nieuws is dat Den Haag inmiddels die nieuwe definitie heeft omarmd. Maar dat is dan wel de gemeenteraad van Den Haag. Dus de les is, antisemitisme is een groot probleem. Dat de laatste tijd toeneemt, maar die term wordt ook misbruikt. Een verwarring zit soms in een klein hoekje, zoals bij Johan Derksen. Je had het gezegd, een beetje cynisch, hè, dat je antisemiet was. Maar heel veel mensen denken dat je dat meende. Ja. Die zeggen allemaal Johan Derksen... Nee, maar ze benoemen mij tot antisemiet. Toen heb ik gezegd, ja, ik ben een antisemiet. Maar ben je antisemiet, Johan? Nee, waarom? Ja, waarom? Laat die man toch eens met rust, joh! Nou, dan hebben we beide begrippen gehad. Korte samenvatting. Minister Smotrich zegt, het ware Zionisme is Palestina slopen. Een ander Joods Geluid zegt, daarom zijn wij geen Zionisten. Dylan Jessicus zegt, dan heb je een hekel aan Joden. Orthodoxe Joden zeggen, oh, maar wij zijn ook geen Zionisten. Douwe Bob zegt, ik hou van Joden, maar ik heb niks met Zionisme. Netanyahu zegt, wie mij beschuldigt is een antisemiet. De gemeente Den Haag zegt, dat is onzin. Frans Timmermans wil niet in Israël wonen. Dylan Jessicus zegt, watermeloen is jodenhaat. Vegipedia zegt, watermeloen is eigenlijk een groente. Bob Villen zegt, fuck Zionisten, zoek ze op straat. Johan Derksen zegt, ik ben een antisemiet, maar ik ben geen antisemiet. En de F-site zegt, en wie niet springt, die is geen Jood. Dus ja. Daar komt het neer. Reflectie, ja. Dus de les is...
De les is gewoon, als je iemand hoort zeggen... ik ben anti-Zionist of jij bent antisemitisch... dan moet je niet meteen woedend worden. Je moet vragen, wat bedoel je daar precies mee? Nou, dan legt iemand het uit, hopelijk... en dan kun je daarna woedend worden. Dit was... En dit was de show! Afleveringen zijn terug te kijken op Videoland. Fragmenten op YouTube. Dit was Lubach, ik was Arjen. Veel plezier met je weekend en we zien elkaar maandag!